Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers en luisteraars van Kulturo TV, ik heet u van harte welkom. We zien weer een bekende op Kulturo TV, mevrouw Ann Sadi. En wij spreken haar ook na een lange tijd. Mevrouw Ann Sadi, hoe gaat het met u? Wel, met Gods wil gaat het wel. Ik ben, om eerlijk te zijn, eigenlijk nu pas aan de slag. De verkiezingen, het natraject. Ik had nooit naar mijn lichaam geluisterd. Ja, en uiteindelijk, het gaat zijn tal opeisen. Maar goed, ik ben aan het recoveren, om het zo te zeggen. Dus vandaag hebben we een keyvergadering van TCT. En ja, er is heel veel werk. Dus we moeten aan de slag. En ook vanuit het medium wil ik al de kijkers groeten. En eigenlijk na de verkiezing ben ik nu pas, zeg maar, in de media. Ja. Ik wil ze alsnog groeten, bedanken. En zoals ik het altijd zei, de hoop niet opgeven. We gaan voor Suriname. Mevrouw Ann, ik zie ook nu pas en ik wil u dus ook feliciteren met de overname. De verschillende politieke partijen die zijn gebundeld bij elkaar om Suriname tot hoger niveau te brengen. Mevrouw Ann, hoe staat het met de geldelijke voorzieningen? Zult u daarover wat zeggen? Ja, ik weet dat heel wat mensen daarover praten. Ik hoor het ook in verschillende media. Waar is mevrouw Sadi? Wat zegt mevrouw Sadi? Wel, laat het duidelijk zijn. Mevrouw Sadi zingt hetzelfde liedje. Wanneer zij voor de verkiezingen hard een stelling had genomen dat zij niet mee kan werken met die wet geldelijke voorziening, is dat ook haar zienswijze heden ten dagen. Maar goed, we hebben het met de fractie gesproken, met de voorzitter van DNA. Ook de voorzitter van DNA heeft zijn mening daarover gegeven, dat het toch op tafel moet komen. Dus ik kijk er naar uit. En nogmaals, elkeen kent mijn mening. Wanneer wij als leiders vinden dat bepaalde functies, in dit geval de 3 machten, een goede vergoeding moet krijgen. Ik ben op dat punt niet tegen, laat het duidelijk zijn. Maar wanneer ik heb geluisterd naar de VP over zijn uiteenzetting, zeg ik, en ik zing hetzelfde liedje, wij als leidinggevende, laten we het goede voorbeeld. Ik heb geen bezwaar dat mensen goed verdienen, vooral in bepaalde posities, maar ik kijk naar het volk. Laten we eens kijken hoe we het volk tegemoet kan komen. Nu op dit moment is de hamvraag, heeft een ieder genoeg te eten? Heeft een ieder de mogelijkheid om de school te bezoeken? Heeft een ieder de mogelijkheid om gezondheidszorg te ontvangen? Uiteraard gaat men zeggen, ach ja, de verhogingen van de 3 machten, dat is op een weegschaal gezet niet voldoende. Maar hoe weinig het ook is, wanneer wij leidinggevenden het voorbeeld geven, bereid zijn ook offers te brengen, zal het volk wel vertrouwen in je hebben. Ja. Maar nogmaals, laat mij even wachten hoe dat uitpakt. Maar ik zing hetzelfde liedje. Goed, mevrouw Ann. Er zijn heel veel partijen die bij elkaar zijn gekomen. Alle ruzie, alle jugu hebben gelaten aan één kant. Ze zijn bij elkaar gekomen. Zoals ik net eerder zei, Suriname tot het hogere niveau te brengen. Hoe ziet u de komende 5 jaren met alle coalitiepartners zitten? Wel, ik heb geen glazen bol. Wat ik kan zeggen, de verschillende partijen zijn bij elkaar. Ze hebben allemaal stemmen vergaard. Ik zeg, dat is Suriname. Het is
gegeven dat geen enkele partij in staat is alleen de regering te vormen. Ja. En dan zeg ik, wat meer moet je doen? Je moet het met de Surinamers doen. En als er verschillen zijn in beleid en zienswijze, moeten ze aan tafel komen zitten. Daarom is de coalitie gevormd. Ja? En als gaande de rit zaken niet volgens afspraken factor tijd zal uitwijzen. Maar ik blijf vastpinnen op hetgeen alle politieke leiders hadden geuit op de dag van de ondertekening dat ze samenwerken, dat ze allemaal voor Suriname gaan. Ja. En daar zal ik erop blijven toezien. Er kunnen wel meningsverschillen, maar ik zeg altijd, zolang je bereid bent om aan tafel te zitten en met me te praten en elk voor Suriname gaat, dan heb ik een positief gevoel. En nogmaals, zoals ik de vorige regering het voordeel van de twijfel gaf, zal ik deze regering ook het voordeel van de twijfel geven. En uiteraard, mijn positie in DNA is natuurlijk om alle partijen die nu een regering vormen, ja, te helpen toezien dat ze aan hun woord houden. We begrijpen wel dat we in een moeilijke situatie, dat alles niet gaat zoals je hebben wil, maar wanneer, en ik pin daarop, leiders, vooraanstaande mensen die bereid zijn voor dit land offers te brengen, de basis van transparantie, zoveel mogelijk corruptie uit te banen, het goede voorbeeld te geven, ja, en samen met het volk offers te brengen, dan geloof ik er heilig in dat we stap voor stap dit land naar grotere hoogte kunnen brengen. Goed, mevrouw Ann, er zijn heel veel kuilen, of ja, ik zal zeggen problemen gecreëerd. Bijvoorbeeld als we kijken naar Just Paul, $300.000 ineens weg, ook heel wat drugs weg. Dat is dus dat zijn een van de problemen. Er zijn meerdere. Kunnen we verwachten dat de komende regering hard zal werken om dit soort zaken te voorkomen en ook om de daders hun gevangenisstraf te geven? Ik kan in dit soort gevallen het volgende zeggen. Wanneer wij op de dag van de samenwerking hadden beloofd het beter te doen, ja, en ik ben van overtuigd dat elkeen die de verantwoordelijkheid op zich neemt bereid is aan zelfreflectie. Wat is in het verleden misgegaan? Hoe kunnen we met z'n allen dit uitbanen of minimaliseren? En als dit soort zaken spelen, verwacht ik wel van de leidinggevende van het ministerie om alles aan te doen om klaarheid te brengen in dit soort zaken. Ja. En nogmaals, het is geen makkelijke job, dat begrijp ik. Maar wanneer jij als leidinggevende die bereid is uit het verleden te leren wat fout is gegaan en het beter te doen, dan verwijs ik naar wat ik daarnet zeg. Stap voor stap zal het vertrouwen bij het volk wel weer terugkomen om dit mooi land, ons Suriname, naar grotere hoogte te brengen. En mevrouw Ann, ten slotte, onze eerste vrouwelijke president, mevrouw Jennifer Simmons. Een vrouw die jarenlang heeft gefungeerd als voorzitter van DNA. Ze is ook arts, heel capabel. Maar, het heeft het volk een beetje geraakt, want ze dachten van, hé, het komt goed. Maar misschien kunt u zo nog wat info geven waarom we nog onze buiken strakker moeten zetten. Kijk, we hebben een regering overgenomen. Het is bekend wat voor problemen er allemaal waren. Misschien niet bij een ieder, niet bij de man van de straat. Zoals de president aangaf. Ze moet een inventaris gaan maken met z'n allen om te kijken wat is overgebleven. Wat zijn de komende zaken die wij kunnen verwachten. Het is natuurlijk moeilijk om het volk in details uit te leggen. Maar ik denk dat wanneer de president transparant met een volk, met de DNA, zaken duidelijk aangeeft, ja, waar de schoen wringt. Want nogmaals, ik hoor de president ook vaak zeggen voor de verkiezing. In een kampur gotrowatra in 1 keer en dat je het gelijk als drinkwater kan gebruiken. Juist. Daarmee begrijp ik dat vanwege de vele problemen die in de afgelopen 5 jaar zijn ontstaan, ja, net wat ik zeg, step by step. Ja.
En de basis wat ik zeg, als elkeen zich houdt aan transparantie, het goede voorbeeld, offers brengen samen met het volk, dan geloof ik wel dat het volk begrijpt. Maar waarvoor wij nu echt moeten opmaken is, kijken we naar onderwijs. Dus ik ben blij dat vandaag de minister van Onderwijs wordt geïnstalleerd, omdat ik ook pleit dat voor 1 oktober de scholen kunnen beginnen. Ja? En ook met de vele problemen, het gevolg van het beleid van afgelopen jaar, is niet te onderschatten. En een volk dat onderwijs zich zo blauw laat, heb ik vaker hier in DNA gezegd, de gevolgen zullen we jaren nog ervaren. En nu op dit moment weten wij ook dat de roep van het volk is, net wat ik zeg, dat het volk tenminste kan eten, dat het volk tenminste volksgezondheid gegarandeerd kan worden, dat de bewoners die nu onder een erbarmelijke situatie over die wegen moet gaan, ja, tenminste wel wat zicht komt. En nogmaals, ik geef alle regeerders, de ministers, het voordeel van de twijfel, omdat ik er heilig in geloof dat ze met een goede inborst, met de belofte van de samenwerking, de dag die ze hadden samen getekend, ik wel positief tegen hen kijk. Mevrouw Ann, ik ben blij om u weer te krijgen op Cultura TV. U gaat straks ook de vergadering binnen. Ik wens u ook heel veel succes voor de komende 5 jaar en ook uw coalitiepartners. Ik dank je als medium, als een jonge Surinamer, maar ook het vooruitgaan van Suriname ligt ook deels in jouw handen. Elkeen heeft zijn eigen portie om te werken naar ons mooi Suriname. En dat wij niet moeten vergeten op weg naar 50 jaar onafhankelijk. En ik kom daarvoor nog een keer bij jou bij Cultura TV. Ga ervoor, geef de moed niet op. Yes? Dank u wel mevrouw Ann. Kijkers, Groetjes. luisteraars, dat was mevrouw Ann Sadi en ik zie u bij de volgende. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. Don't play with me, you'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me, you'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht
met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zijlijk.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Mr. Pebble Banger.